net niet in. Voor de 11e keer in zijn carrière had Bart Helmholt het Nederlands record 4 leppen verbeteren. Bart Helmholt bij de senioren krijgt hij deze stok over het dode punt. Dat lijkt te lukken, dat laten we lukken. Gaat bovenin de stok in de uitsprong. In Linschoten kwam de leppende politieman uit Burgum bij de twakamp ta 21 meter 55. En dat is 4 centimeter verder als zijn oude record. Dat stamt uit 2011, ik op dit plak. Linschoten en Helmholt, een vruchtbare combinatie. Nieuw Nederlands record. We hebben een nieuw Nederlands record voor Bart Helmholt hebben wij hier te pakken. Want 18 juli werd Helmholt weer voor het eerst nationaal recordhouder. En ik doe weer dat tijdens de twakamp. Ik bied de vrouwje waar het Nederlands record verbrutsen. Dan is het wel mogelijk. En als Dimfy dan niet te ver gaat. Dimfy van Rooyen. Nee, Dimfy van Rooyen. Ongelooflijk. Beste mensen, Dimfy van Rooyen wint hier de tweekamp, zou ik bijna zeggen. Maar dit is wel een fantastische sprong. En dit is Dimfy van Rooyen uit Harmelen komt daar 16 meter 91. 30 of zo. Dat is zo'n centimeter verder als haar eigen oude record. Ik dat waard in Linschoten leert in 2011. Fantastische sprong van Dimfy van Rooyen. 1674. Ja, dat is al. 10 meter 91, ja. Een nieuw Nederlands record. Nou. De twakamp waard uiteindelijk won door de Hollanders bij 6,42 meter verschil.